niks. Ja, hij snapt het. Hé, we waren hier. Wat is hier allemaal aan de hand? We zijn bezig, ik ga ze leren rap. We waren hier bezig met een serieuze iedereen is gewoon gestommeld en jij bent het weer aan het verpesten. Het is geen paniek, Pietje, rustig maar. Dit is het beste wat je ooit kan overkomen. Hé, laat hem maar even paniek schreeuwen. Paniek, paniek. Oké, nu is het rustig. We gaan beginnen. Sint, stop de beats. Bunny. Zie je kind op een stoomboot. Die zegt bijna bloot. Yo, hey, hij is tassen voor de pepernoot. Die loopt in de steek die besloot. Boom, wekker, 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 boom, wekker. Jij ging naar de Albert, was een massapijn. En kwam dan Fred tegen. Je wou met hem vloeren vegen. Aha, boom, wekker. Yo. Zijn baard is te lang, ik ben helemaal bang. Wanneer je tot Tokyo, Max staat op top. Hij is helemaal blokko. Yo, boom, wekker. Hij had zin in patat. Hij reed toen weg op zijn stoere kwast. En hij riep steeds YOLO. En reed toen naar de disco. Hij liep door de winkel. En stond wat in zijn zak. En na die avond was hij een beetje brak. Boom, wekker, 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 boom, wekker. De Sint was eerst depressief. En nu vroeg hij zich als een dief. Door al het feesten, elsbeesten. En daarna emotioneel. Maar nu is hij autodip. En knuffelt hij zelfs een keer. Dus dit is het einde van deze rit. En dan breng ik het uit heel erg fit. Yo, boom, wekker, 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 yo, wekker. Serieus op mijn kanaal, groep 8 is de beste.